Hartelijk welkom, beste kijkers, bij deze uitzending van RTV Scheldemond, waarin we vandaag wel een zeer bijzondere gast hebben, Lenny Koer. Ik hoef haar nauwelijks aan u voor te stellen natuurlijk, want ze is een nationale beroemdheid en nog steeds voortdurend te vinden in theaters en op de televisie en op de radio. Maar toch, voor wie het niet weet, op haar 17e, 18e won ze al het Eurovisie Songfestival. Ze heeft tal van prijzen gewonnen in haar leven. Heeft een hele serie albums gemaakt die hier allemaal liggen. Heel veel liedjes. Gezongen met de grote der aarde, van Herman van Veen tot Georges Brassens. Ja, wat moet ik eraan toevoegen? Lenny, ik ben alleen maar ontzettend vereerd dat je ons Zeeuws-Vlaanderen wil aandoen. En nog wel Oostburg. Oh, Oostburg, dat zegt me heel erg veel. Oh ja, vertel. Dit theater sowieso. Ik heb hier de eerste voorstelling gegeven in een reeks van theatervoorstellingen. Toen John, hoe heet John met zijn achternaam? Ja. Die heeft de oprichter van theater, ja. De oprichter van dit theater, ja. Dus hij nodigde mij eigenlijk al meteen uit om hier op te treden. En wij hebben hier met onze hele familie, dus mijn ouders, mijn zusters en hun families, hebben wij hier altijd gekampeerd. In Oostburg? In Oostburg. Dus Oostburg is mij zeer dierbaar. En jij bent mij dierbaar. Want wij kennen elkaar heel goed. Ja, en daarom mogen wij ook je en jij zeggen, hè? Ja. Oké. Ik heb gezocht naar een paar thema's die zo in jouw leven en in jouw oeuvre een rol spelen. En het eerste is eigenlijk natuurlijk een thema wat iedereen kent van jou, namelijk je eerste grote tophit, de Troubadour. Ja. Maar dat bleek voor mijn gevoel eigenlijk een beetje een blauwdruk uiteindelijk voor wie je bent en voor de rest van je leven. Want een Troubadour, dat is niet zomaar iets, hè? Ik wist dat er aanvankelijk dus niet zo. Alhoewel ik meteen toen ik de tekst ontving van David Hartsema, want hij heeft de tekst gemaakt. Ik ontving de tekst. Ik was toen 18 jaar. Ik was 19 toen ik het Songfestival, Eurovisie Songfestival won. En 18 het Nationale Songfestival. Dus dit speelt zich af. Toen ik die tekst kreeg was ik denk ik net 18. En ik was meteen verliefd op die Troubadour. Dus ik pakte mijn gitaar en ik ging naar boven. En ik heb de hele dag ben ik bezig geweest om dat lied te maken. En ik had meteen een band met die man. En stiekem dacht ik, misschien ben ik dat altijd wel geweest. Ja. Er was iets mee. Ik had ook zo'n idee dat ik altijd al met liedjes overal door het land getrokken ben. Eeuwenlang. En ik denk ook dat ik nooit iets anders zal doen. Nou, Stef Bos heeft dus onlangs een nieuwe tekst voor jou geschreven. Hè? Er staat, ik ben nog steeds een troubadour. Ik zoek nog altijd naar een lied, zoek nog altijd naar de woorden voor wat ik voel en wat ik zie. Klopt dat? Ja, dat klopt. Nog steeds een troubadour. Nog steeds een troubadour, ja. Het is een woord voor singer-songwriter. Ja. Maar ook voor... Maar letterlijk is het de goudvinder, hè? Ja. Troubadour. Precies. Dat is ook zo mooi eigenlijk. Dat ook bij mijn leven hoorde. Dus niet alleen de troubadour die overal zijn verhalen ging vertellen. Maar ook inhoudelijk van wat wil hij nou eigenlijk vertellen? Wat voor goud zoek je dan? Ja, en wat voor goud zoek je? Echt goud of zoek je het goud van binnen? Hè? Dus wie je in wezen bent. Dat is eigenlijk wat mij altijd heeft bezig gehouden. Wie ben ik nou eigenlijk? Dus ik heb die zoektocht uiteindelijk ook gemaakt. Ja. Dus de troubadour is ook degene die het goud vindt en dat dan weer uitdeelt. En wat je kunt als je dat vindt, als je uiteindelijk vindt wie je bent, dat is daarvan uit zijn er talrijke expressies. Dus je kunt oneindig veel liedjes schrijven vanuit dit gevoel. Ja. Dus het heeft mij ook heel erg geïnspireerd. Ja. Die zoektocht van jou, hè? Misschien wordt die ook wel gestimuleerd of is die geïnspireerd door een ander thema wat ik in jouw werk steeds tegenkom. Dat is het thema heimwee.
Ja. Heeft die troubadour ook ergens heimwee naar? Ja, dat is ook zo. Ik denk dat ik niet de enige ben. Altijd heimwee is een lied van jou, hè? Altijd heimwee. Altijd heimwee. En dat is ook wat ik als kind al had. Ik weet niet of jij dat ook had. Ik ken het heel goed, ja. Ja. Heimwee. Dus een hunkering als kind. Of eigenlijk wel misschien een herkenning. Dus ik weet het niet, ik zal het maar zo vertellen. Als ik als kind naar de bossen ging... als het winter was, gingen we daar schaatsen. Of in de zomer gingen we daar, weet ik veel... dan hadden we een fles water en boterhammen en dan gingen we daar naartoe. Maar de geur van de bossen, de hele ambiance... wakkerde dat heimwee enorm aan van mij. Alsof het bos mij eigenlijk een geheim had bewaard van mij... Ja. Wat ik niet onder woorden kon brengen. Ja. Dus dat is heel erg bijzonder dat je als kind zoiets ineens voelt. Dus het heimwee heeft mij eigenlijk aangezet tot de zoektocht naar wie ik en dan schrijf je over dat heimwee. Mijn altijd heimweegevoel richt zich meer en meer naar binnen. Heimwee, de pijn van het verlangen naar het innerlijk huis... waar de stilte en de vrede heerst van de verbondenheid. Dat is zo, ja. Dus het heimwee is niet zozeer een heimwee naar een plek of naar een... Nee. Maar naar een... Maar naar een zijnstoestand. Ja. Ja. Ja, naar het vinden van vrede, van rust, van stilte, van verbondenheid. Ik denk dat als je die plek... als je... Ja, het is misschien in dit gesprek niet zo van toepassing om daar zo diep op in te gaan. Maar uiteindelijk voel je dus dat je in jezelf thuiskomt. En dat thuisgevoel, dat deel je met iedereen. Dus dat thuisgevoel, dus dat ben jij ook. Dat ben jij ook, dat ben jij ook. Dat zijn wij allemaal. Ja. Dus dat is eigenlijk de vrede die je zoekt, is dat je elkaars gelijken bent. Ja. Dat er dus geen tegenstelling is, maar dat de dingen eigenlijk naast elkaar bestaan. En dat we één zijn met elkaar. Ja, is het ook, behalve dat ook heimwee, ik zou wel zeggen, naar de oorsprong, naar de bron. Je kent wel dat mooie lied, of die tekst van Rumi, denk ik, hè? Het lied van de rietfluit. En daar schrijft hij dan in dat de rietfluit vol heimwee is, omdat hij terugverlangt naar de bron waar hij van afgesneden is. Ja, dan denk je dat je afgesneden bent, maar je bent het niet. Je bent nooit afgesneden van de bron, want je bent de bron zelf ook. Maar omdat wij hier in dit leven zo afgeleid worden door alles... dit aardse bestaan is het leven van de verdeling. En dat is ook oké, dat hoort ook zo. Maar als we heel diep gaan, dan weten we dat we die bron ook zelf zijn. Ja. Dus wij denken dat we het verloren, dat we er niet meer zijn. Dus, ik vind het wel mooi. Dus de roep van de fluit is eigenlijk de roep van de ziel om weer te weten wie je bent. Ja, dat is echt een belangrijk thema voor jou, hè? Wie ben je is een van jouw prachtigste liederen. Ja. Ja, dat is ook echt zo'n thema in je hele werk. Die zoektocht naar wie ben je nou eigenlijk. Ja. Als je die bron bent, hè? Als je weet dat je dat bent... kan je dan ook naar die bron luisteren? Ja. Vertelt hij je iets? Ja. Het heeft vele hoedanigheden, hè, de bron. De bron is de bron van rust. Maar aan de andere kant is het ook de lokker eigenlijk. Dus alsof hij als het ware steeds roept naar zichzelf toe. Ik noem het altijd... het is ook mijn muze. Het is ook degene of dat wat jou inspireert. En wat altijd net iets eerder is dan jij. Dus het valt binnen. En jij zal het als schrijver en dichter heel goed weten... dat je inspiratie komt wanneer je niet denkt. Ja. Dus het is er voordat jij er bent. Dus wij lopen als het ware
achter de muze aan. Ja. Dus dat is één kwaliteit van de bron. Ja, er zijn er meerdere. Want ik heb in allerlei dingen van jou gelezen, onder andere in jouw boek Gekust door de eeuwigheid, dat jij voortdurend de fluistering van de muze hoort, hè? Ja. Die jou probeert te verlokken en te verleiden en jou inspireert tot al dit prachtige werk. Ja, maar ik denk dat iedereen dat kan horen. Ja. Het is afhankelijk van hoe ontvankelijk je bent. Ja. Dus hoe leger je bent van binnen, dus hoe minder gevuld door gedachten of door problemen, pijn, dingen die je hebt meegemaakt in je jeugd die nog steeds een last voor je zijn. Al deze dingen zijn een soort ruis. Ruis die soms harder klinkt dan de stem van de muze. En wanneer je op een gegeven moment als je leeg bent en ontvankelijk bent, dan hoor je die stem gewoon. Dat doet me nou je het woord leeg gebruikt. Ja. Doet mij denken aan een prachtig lied van Elke, hoe heet ze ook alweer? Elke Vierwijzer. Ja, die heeft hij niet een lied geschreven over lege handen? Elke is een vriendin van mij en zij heeft de Polifinario-prijs gewonnen. Wij hebben voor mijn album 2 liedjes geschreven. Elke de tekst en ik de muziek. En zij is een ontzettend getalenteerde en ook hele leuke vrouw, die ongelooflijke, diepe, mooie liedjes kan schrijven. Kunnen we misschien even luisteren? Nou, ik zou dat wel leuk vinden. Als we dat hebben, een stukje over ik ben met lege handen Met lege gekomen. handen. Met lege handen, ja. Ja. Ik ben met lege handen gekomen. Geen houvast, geen richting, geen spijt. Geen grote gedachten of dromen. Alleen maar ruimte en tijd. Alleen maar ruimte en tijd. En soms zie ik mezelf met mijn dingen, met mijn haast en mijn ongemak staan. En dan hoor ik het leven plots zingen, dat ik met lege handen zal gaan. Met lege handen zal gaan. Leuke mensen en muzikanten. Ja, prachtig. Ja. Oké. Het smaakt naar meer dit, hè? Ja. Want leegte en stilte, zit ik nou te denken, horen heel dicht bij elkaar, hè? Ja. Ook leeg worden van, je zei alle ruis, alle herrie om je heen, maar misschien ook... En in jezelf, om je heen en in jezelf. Ja. En ik weet dat jij daar, kijk, dit was ingeblikt, maar ik zou je zo graag ook live hier, als je dat wil, iets willen laten zingen. En dan denk ik aan dat prachtige lied over de stilte. De stilte is mijn moedertaal. Ja, en zal ik nou zeggen wie dat geschreven heeft, die tekst? Ja, zeg dat eens. Hein Stufkens. Nee. Hij is mijn favoriete dichter namelijk. Dankjewel. Dankjewel. Pak maar snel je gitaar. Nee, ik begon om gedichten van jou uit jouw bundels te zingen. En ik dacht, jezus, wat mooi. Wat een prachtige teksten. En ze komen zo overeen met wat ik voel. En toen zijn wij ook liedjes gaan maken samen. En dit is ons lied. Heerlijk. Ik wil het graag horen. Het is mijn moedertaal. Stilte is mijn moedertaal. Ik ben in wezen onverbaal. Al zing ik soms het hoogste lied. Mijn stem verstoort de stilte niet. Want het geheim van elke toon, dat is de stille onderstroom.
Trek dan de stoute schoenen aan en laat je in de diepte neer. Tot aan dat grote stille meer, dat je voorbij de woorden vindt. En dat ons met elkaar verbindt. Voorbij de bronnen van de tijd, voorbij de passie en de strijd. Daar zul je sprakeloos gaan staan. En dan de stilte binnengaan. Daar is het waar je mij ontmoet. En waar geen woord er meer toe doet. Dankjewel, Inge. Dank je. Prachtig, prachtig. Ja. Ja. En waar geen woord er meer toe doet, is je laatste zin. En ik wou toch nog in dit gesprek nog een paar woorden horen of gebruiken, als je het goed vindt. En ook van jou horen. Want ik vraag me af, wat houdt jou gaande? Ik bedoel, je bent geen 18 meer. En je staat nog overal op podia. Je staat zelfs deze maand nog weer in het Concertgebouw. Jouw inspirerende man en manager Rob Frank heeft ooit een prachtige titel voor een lied verzonnen. En dat heet Tussen hoop en vrede. Ja. Tussen hoop en vrede. Ja. Is dat iets wat jou gaande houdt ongeveer, of niet? Draag je iets bij aan deze wereld? Het is, we hoeven maar om ons heen te kijken. We weten dat het voorlopig nog geen vrede is. Ik denk dat het licht willen zijn. Hè? En het staat ook in nog steeds een troubadour. Wanneer je iets bij kunt dragen dat constructief is in deze tijd, dus dat mensen omhoog haalt, dat is dezelfde kwaliteit als van de ziel. De ziel wil altijd omhoog. De ziel gaat omhoog. Het wordt in de Kabbala wel mooi uitgedrukt als een vlam die, als je een kaars brandt, dan gaat de vlam omhoog. Dat is de ziel. Maar de lont gaat omlaag. Dus dat is het leven, het lichaam. Maar de ziel wil altijd omhoog. En ik denk dat het de kwaliteit van de ziel is. Dus het heeft met mijn persoon niks te maken. Die mij hiertoe aanzet. Ja. En die jou ertoe aanzet. Die mensen ertoe aanzetten. Die iets willen bijdragen. Die misschien gewoon heel graag een andere zomaar willen helpen. Omdat ze zien dat het op dat moment nodig is. Op allerlei manieren kun je dat licht zijn. En ik doe dat dan op deze manier. Ja, nou, prachtig. Dus heb je het gevoel dat je met jouw muziek bijdraagt aan een betere wereld? Ik denk dat ik mensen wel zeker kan troosten. De mensen kunnen zich identificeren met wat ik zing. Dus zij voelen dat ik iets aanspreek in hen wat ze zelf ook zijn. Dus ze voelen een bevestiging. En als je een bevestiging voelt, dat is altijd heel erg fijn. Dus dat geeft je rust. Ja. En rust is vrede. Ja. En dat is wel dat is wel fijn als wij dat licht in deze wereld kunnen zijn. Ja. Mijn ervaring is dat door jouw liederen ik
en ik denk dat veel anderen dat kennen, zich net als jou gekust voelen door de eeuwigheid. En wat geeft meer rust in het leven dan je geliefd en je gekust te weten. Dat is zo. En we zijn dat allemaal. Ja. Ja. Ontzettend bedankt voor alles wat jij in je leven al hebt bijgedragen. En vooral ook voordat je hier in Oostburg in deze studio met mij wilde praten en wilde zingen. En u allemaal hartelijk dank voor het kijken. En kijk eens op de website, want Lenny treedt nog op allerlei plekken op. En u kunt er zomaar live ontmoeten.